Het weeën in een wemboord wie er nogal wat regels boen. Het grootste pad is krost. Nou, we hebben wat 10 regelingen. Daar gooien we zo van vod. Dus we worden uitnodigend voor mensen die hier willen komen, omdat we net al te volle regels op hun nek lezen. De skippers binnen blied met de aanpassing, maar pleert ze al kanttekenings. Er wordt weer eens WOZ naar voren gebracht voor schepen. En de schepen zouden dan getaxeerd moeten worden, of de ligplaatsen zouden getaxeerd moeten worden. We zijn heel benieuwd naar de invulling daarvan. Een oorpunt is de Oosterkade in Ljouwert. De gemeente wil 1 kade leeg houden. Het is eigenlijk maar 1 boord op een hele kade. Dus we zijn wel van plan om te zeggen, nou, dat is aas net meer een plak om een wemboord del te lezen. Ik denk wel dat het zaak is dat de Oosterkade niet verloren gaat als ligplaats binnen Leeuwarden, maar zet hem op reserve. De museumhaven in Ljouwert wordt verder uitbreiden. Ook aan de noordzijde van de Willemskade is aan zijn ronde voor historische skippen. Er is nog altijd belangstelling. We zien voortaan ook replica's van oude mooie boten die mij er ook, dat we het tot nu toe verbinden. Maar we nemen dat zuidstukje er ook even bij. Want er is daar wel ruimte nodig. En het is een visitekaartje voor de stad. Als het echt mooie schepen zien was, zoals die vroege Westbinnen of mooi restaureert, dan mag het in onze museumhaven wezen.